Wat voor een plek is het hier? En dit is een plek waar ik 5 jaar geleden bijna dagelijks rondhing. Toen stond hier een grote groep mannen die zich verveelden en die hingen hier rond. En veel mannen met een achtergrond in de verslaving, dakloosheid. En die eigenlijk zich wel verveelden en hier samenkomen gewoon voor het samen zijn. Zou je misschien iets meer kunnen vertellen over je eigen achtergrond? Op mijn 15 is mijn moeder onverwachts overleden aan longkanker. Daarna is het fout met me gegaan. Toen ben ik een alcoholverslaving gaan ontwikkelen en een drugsverslaving gaan ontwikkelen. Rond mijn 21ste was ik zo verslaafd dat ik in een kraakpand woonde in Harderwijk. En via reclassering bij het leger er zelfs in Zwolle terechtkwam. Daar ben ik begonnen met afkicken. En toen ik afgekikt ben heb ik een huis gekregen in Steenwijk. Daar heb ik een burenruzie gekregen. En na iets langer dan een jaar toen heb ik mijn rugzakje gepakt. En ben ik naar Amsterdam gegaan om daar dakloos te zijn, mijn geluk te zoeken. Nou, dat is niet helemaal gelukt. Van Amsterdam ben ik naar Amersfoort gegaan en van Amersfoort naar Maastricht. Uiteindelijk ben ik hier in Utrecht uitgekomen. Toen ben ik hier nog een paar jaar dakloos geweest, voordat ik uiteindelijk mijn urgentie kreeg. En hier een huisje heb gekregen in Overvecht. Toen ik 5 jaar in mijn huis woonde, toen kwam een van mijn honden onverwachts te overlijden. Dat is een hele rotperiode. Na een maand heb ik die hond in moeten laten slapen. En toen ben ik gaan doen wat ik nog van vroeger kende. 'S Ochtends in het park zitten, nou, dat was hier op de visvijver, een blik bier open trekken, joint erbij. Toen heb ik ongeveer 3,5 week hier in het park gewoond. Toen heb ik mijn oude ambulante woonbegeleidster opgebeld en uitgelegd dat het niet goed met me ging. Toen heeft ze me gestuurd naar een sociaal-cultureel café en daar hielden ze workshops. Dus ben ik dingen gaan organiseren en ben ik in contact gekomen of heb ik voor het eerst gehoord over het begrip herstel en over ervaringsdeskundigen. Waarom zijn we hier bij de Jeu de Boelbaan? Op een gegeven moment zat ik hier te Jeu de Boelen met mijn ex-vriendin en toen dacht ik dat ga ik ook voor andere mensen organiseren. Toen ben ik begonnen met dit te organiseren voor een groep mannen, veelal thuisloze mannen, die wel een huis hebben, maar nog niet echt hun draai daar hebben gevonden. Ja, want het is heel belangrijk dat mensen bij elkaar komen. Ik denk dat het ook belangrijk is dat er af en toe een uitlaatklep is, waar mensen samen kunnen komen, een soort lotgenotenverband ontstaat. En ik denk dat er toch wel vriendschappen zijn gegroeid hier tussen de mensen die hier waren of de banden die hun al hadden, dat die versterkt zijn. Er kwamen toch meestal wel gemiddeld 13, 14, 15 mensen. En dit heb ik 3 zomers gedaan, totdat ik niet meer bij dat buurthuis werkte en een betaalde baan kreeg. En ja, ik denk dat dit toch wel het begin was van mijn carrière als ervaringsdeskundige. Van Jeu de Boelen opzetten tot andere projecten opzetten hier in de wijk. We zijn hier op de Berenzina Dreef, jouw laatste project. Wat heeft jou geholpen met het herstel? Wat mij heeft geholpen met mijn herstel, dat is... op een gegeven moment ben ik meegevraagd naar New York om daar projecten te bezoeken die gerund werden door ervaringsdeskundigen. Ik ben meegeweest naar Roemenië om daar projecten te bezoeken. Als cliëntenbegeleider, ik zag mijzelf niet als begeleider, maar als cliëntenbegeleider meegeweest naar een vakantie naar Frankrijk. Ik heb een paar presentaties gegeven in België en die succesjes achter elkaar, ja, dat heeft mij toch wel voor gezorgd dat ik door ben blijven gaan met het werk en dat ik ook echt plezier in heb. Je bent nu ervaringsdeskundige, hoe zie je de toekomst voor je? Ik hoop nog lang bij Doen en Laten te werken als een van de procesbegeleiders. Verder geef ik ook voorlichting op ROC's of hogescholen of aan hulpverleners. Dat vind ik heel leuk om te doen. Dat vind ik ook belangrijk om te doen. Dat heeft mij ook geholpen bij mijn herstel. Om telkens maar mijn verleden te vertellen. En ja, daar wil ik graag mee door blijven gaan. En misschien nog wel vaker doen ook. Maar nu ben ik toch heel druk met Doen en Laten bezig. Dus, en ik hoop daar nog lang mee door te gaan.